Stretto 2. In adem opgesloten en bewaard in deze nauwe slokdarm, onze hees gezongen overwinning, ons bedelaarslied, onze dodenmars. Door onze verkokerde ogen, bekeken, zijn wij niet meer dan momenten van vlees. De krimpende ruimte in ons, de krimpende sterren in ons, ons afgetikte nageslacht. De tijd is een vrouw met rode lijnen in haar ogen. De tijd is een vrouw die langer is dan wij, maar altijd kleiner is dan wij, want zij verkleedt zich als een kind dat niet kan rennen en ons altijd op de rug bekijkt. De tijd zit in ons achterwiel. Terwijl zijn melodieën fluit afkomstig uit het jaar van onze Heer, 3456. De tijd is een kleine en volwassen gladgeschoren man. De tijd is een man met rimpels op zijn tong, maar met een stem zo zacht als de stem van onze vaders. Met de zalvende stem van iemand uit het ruimste graf, waar wij telkens weer naar teruggaan, omdat wij woorden snijden uit ons weefsel die wij willen offeren aan hem. Onze hees gezongen overwinning, ons bedelaarslied, onze dodenmars. Ook zonder monden zingen wij, in onze buik kunnen wij zingen, in onze slaap kunnen wij zingen, in onze grond kunnen wij zingen, maar eerst een bloem door onze huid gestoken, en wij gillen hem in bloei.